Mark, ben je er klaar voor? Ja, prima. Oké, komt-ie, let op. Okay. Ja, maar ik heb dus geen ritmegevoel. Maar goed, boeien, zet de muziek aan. La mattina, ma san svegliato. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Zo'n mental Theo. Goedemiddag, kom binnen. Ja, mooi. Hoe zullen we beginnen? Ik denk bij koffie. Nou, koffie, ja, prima. Nou, zo lekker rustig in de ochtend bij het koffieapparaat. Maar dan komt toch de eerste inhoudelijke vraag. Oh jee. Had je dit zelf verwacht? Met Casa de Papel? Ah, stiekem wel. Die serie is zo populair, weet je wel. En ik hoorde die plaat. En het is zo'n partisanenplaat, zo'n strijdlied. Als je dat op gaat bouwen naar een feestplaat en je doet dat voor een festivalvolk. Ja, dan gaat dat werken. Dus ik dacht, ik test dat, ik doe dat. En het werkte. Maar toen wilde ik hem officieel uitbrengen. En dan moet je dus een origineel hebben. Dan moet je hem dus helemaal nagaan spelen. Dat heb ik gedaan. Ik had alleen geen zanger. En na heel veel zoeken kwam ik de juiste tegen. Dat was wel een hele mooie stem trouwens. Geweldige. Ja, hij was een echte unieke stem. Echt een... Nou, die zanger zou echt vaker hier... Die zou je echt wat mee moeten doen. Ik denk dat is de man die volgend jaar het Songfestival gaat doen, denk ik. Wie is het? Ik ben het zelf. Ja, ik kan helemaal voor geen meter zingen. Maar ik heb altijd gezien, kan ik met een hele zware stem. En ik heb ook een behoorlijk zware stem. Dat zou hij misschien ook wel lukken. We gaan het straks even testen of dat jij dat ook kunt. Ja, dat is prima. Kom, studio in. Kom binnen. Oh, huwelijk. Zo, dus dit is waar de magic happens. Als het goed is wel. Maar laten we het even hebben over het nieuwe nummer. Bella Ciao. Vind jij dat je het nummer verbeterd hebt of verslechterd? Of kan je dat eigenlijk helemaal niks van zeggen? Ik heb het zwaar verkracht. Ja. Ik zet hem even in. Het is namelijk een oud plaatje. Vandaag de dag. Met de mode mee klinkt hij zo. Gaat iemand zingen. En dan denk je wel, oh, kippenvel. Hij raakt in trance. Dan raak je in een bepaalde trance. En degene die de akkoorden ooit neer heeft gezet, is niemand minder dan Beethoven. Er is maar weinig overgebleven van het origineel. Maar Mendel Theo is dus even over Beethoven heen gegaan. Ik heb, nou, ho. In onze stijlen muziek, denk ik in alle stijlen wel, zijn die oude meesters heel vaak gebruikt. Hoe ga je dit Netflix-succes eigenlijk uitbuiten? Ik ga het inderdaad uitbuiten. En ja, het is in 70 portals over de hele wereld verkrijgbaar. Wereldtournee? Als het erin zit, wel een wereldtournee natuurlijk. Dan neem ik jou mee natuurlijk, want ik heb natuurlijk wel een vocalist nodig als ik aan het draaien ben. Ja, ik zou je dus van tevoren één ding zeggen. Ik heb dus totaal geen ritmegevoel. Ik ben wel net begonnen met piano spelen. Jongen, muziek is zo goed voor je. Creativiteit, jongen, goed. Echt lekker. Gewoon, laat jezelf gaan. Maar denk je dat ritme dan ooit komt? Denk je dat je dat kan aanleren? Ik denk dat er heel veel mensen zijn zonder ritme die toch heel goed een instrument kunnen bespelen. Jij moet naast jouw pianoles zangles gaan nemen. Ja? Je hebt een fucking goede stem. Goede kop heeft hij ook. Kijk even. Oh, heerlijk. Ja, kijk nou eens inderdaad. Ik ga investeren in jou. Oh, heerlijk. Gaan we doen. Nou, nee, dan ga ik het hok in. Je hebt het in je. Ik hoop het maar. Het hok in. Kom, geen ga zingen. Top. Nou, dat had niemand verwacht, hè? Mark, ben je er klaar voor? Ja, prima. Oké, komt-ie. Let op. Okay. Ja, maar ik heb dus geen ritmegevoel. Maar goed. Boeien, zet de muziek aan. 3, 2, 1. Martina. Mi son fidato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 oh bella Tina. Mi son fidato. Io ho trovato l'invaso. Partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via. Di merda son tu di gormi. Marek, je was fantastisch. Mijn dank is groot. Kom.